long ago. Libi ko heavy no, I live like so many souls forbidden na in Sranan. No denk dat you are e denk je sweet Sranan, piala ya no man forgiti na pres pe unetà. So many natives I need prakseri, tu no man stridi. How many words to tati, absale quinti, uno me archi. So many aritsale, uatra brevo soso, sa ukandu. I miss Sranan, me love you. So lazy depsa, tu eres novella, di caso aquí de la familia, so far away. Trovieme alla day. Ma lo vide na arasei, sorrisa ave na fili, pulovi di dendra pe. So many nerdi sai praksei, tu no mastri. Oh many words to tati, absale quinti, uno me archi. So many aripsale, uatra devo sa ukandu. I miss Sranan, me love you. Zo, goedenavond hè. Is het goeie... Ja, nee, dadelijk is het goedenavond. Het is nog steeds middag. Middag mensen, welkom. Ja, mi lobby Sranan, echte. Maar ja, velen doen alsof ze van Suriname houden. En we hebben het weer gezien. De nationalisten. Wat ik kan ik ook aan verteren. Hoe dit ook onafhankelijkheidsplein. Je arkane. Onafhankelijkheidsplein. Waar de Javaanse nieuwjaar wordt gevierd of werd gevierd. Ja toch? Waar artiest. En waar zomaar artiest. En waar artiest sam mopoko dan matakai ko zingen. Of ama lonko na podium. Manuf. Amat stam. Huh? En een publiek actie, wat een publiek heeft dat kan hem zingen poku. Wat er nu gebeurt in Suriname. Dat is een realiteit. Maar ik wist nooit dat eigenlijk we hebben een Saddam Hussein. Hé minister? Je geeft me het gevoel dat we in een land wonen waar er geen democratie meer is. Dus we zangers zijn niks te maken aan de politiek. Maar we zingen poku. En dat we zijn was maar dat amano mag zingen poku. En op politiek abay do drapen. Maar ja, misabi, want meneer Somo Harjo, maar denk al wie na verkiezing pakken, want hij heeft massa gezien. Hij heeft mensen gezien. Maar hij begrijpt dat wan libisma, dan praat ik niet over de landbouwers die ook hard werken, de melkboeren. Isabi toch, de man zei quick xie, de man doet er ook, de later de man kon, voor chilla. De man no lobby partij.
De man kon chillen. Yo, misschien Amazon Queen. Hij zei was aan hem. En je hebt gelijk. Het publiek moest gewoon verder zijn gegaan. Je hebt helemaal gelijk. Ik guess dat je leest niet verstaan. Maar goed. Maar je moet er ook zijn, Amazon Queen. Minister Bronto, je lassenger. In geval, voor mij ben je geen minister. Je bent la pula forma, want je weet geen moer over ministerschap. Je weet niets. Je zit daar om een paar documenten te tekenen. En er wordt gewoon daar gestolen. Het gaat om regelerij. Het gaat om vrienderij. Het gaat om matierij. Dus ja, je zit daar. Je krijgt opdrachten van de tweede man. En je moet die opdrachten uitvoeren. Toch? Tekenen beschikkingen. Zorg dat je man kan appreciëren. Charaman was kal 11 era. Want dan maaf meer. Dat soort dingen zijn jullie de hele dag bezig. Une horu strevi. Nanga kondretori. Geen enkele ontwikkelingsvisie. No wa ontwikkelingsvisie una abi. Jullie zijn geen visionair. Jullie houden van feesten. Nu is er weer een feestdag erbij. Ik ben, dus willen om een feestdag wabikba. Sanetja next jaar kondre. En dan gaan we weer een andere feestdag organiseren. Want als de VAP inkrijgt, moet ABAP inkrijgen, dan krijgen we een Koningsdag. Want dat zie ik al gebeuren. Als we president worden. Want daarvoor gaat men, de presidentschap. Geen visionair. Weet geen moer van ontwikkeling. Weet niet eens te communiceren in het Engels, Spaans, of in het Duits, of in het Russisch. Ah ja, someday. Adisim doe. Niets. Dan willen we president worden. En dan ga je op podium zeggen, je gaat politieke antwoord geven, omdat daar een ander soort. Geef politiek antwoord als je daar wilt, toch? Je hebt dat ding daar als politiek gebruikt. Wat heeft het de staat gekost? Dat moeten jullie aan de mensen komen vertellen. Wat heeft het de staat gekost? Hoeveel miljoen is uitgegeven? En al die geweldige dingen waarvan een aantal Surinamers hebben genoten. Maar wat heeft het de staat gekost? Maar uitbetaling van 1800 SRD is nog niet gedaan. Ziekenhuis heeft geen geld. Omdat daar een voerda peto. Maar de sociëteit organiseert. Dat heeft voor op 3, 4 miljoen, 5 miljoen, 10 miljoen. Ja toch? Meneer, soms is de matang in op tak ala sa wande mij wrak. Ze worden boos als ik dingen zeg. Kijk daar. Kinderbijslag is de helft uitbetaald. Mooi man. Maar jullie feesten? AOV's hebben geen extra 500 SRD ook niet gehad. Maar jullie feesten? Want daar kunnen we geen geld maken. Ja toch? Maar de minister van Sociale Zaak en zijn mannetjes daar, of hij weet of niet weet, die zitten op dode mensen geld te nemen, ja. Dat storten ze wel op tijd. Ze storten wel geld op tijd. Voor ambtenaren die niet in Suriname wonen. Op een speciale rekening. Dadelijk gaan jullie weer zeggen, ik zeg fake news. Maar jullie willen me niet tegenspreken. Jullie willen geen antwoord geven. Ik denk dat de mensen ook hebben gevolgd. Mijn Potwan Santak, Gerald Harderwijk, Aximi, kon debat naar een panka. Later meer met dat jongen. Panka heeft afgemeld
vanwege bestuurlijke reorganisatie kon hij niet komen gisteren. Want aan een gooi debat na ngami. Meneer Panka en alles masa uno ang gooi debat na ngami. To kong umekwa mooi agenda te wataka ngami. Want mine kanga papira. Metaka ngami ede. Ja toch? Dus mine sap sana reden. Kanongo actie Panka. Sana reden. Want hij heeft zoveel te vertellen over Nankusing. Hij heeft zoveel te vertellen over Newara. Laten we een debat gaan. Laten we kijken toch. Dan ga ik jullie precies uitleggen wat je 10 jaar lang hebt gedaan. Dan ga ik ook het volk zeggen. Wat voor rommel jullie hebben uitgehaald. En wat fout is gegaan. Maar als je dat niet kan accepteren. Als politieke persoon. Dan heb je een probleem. En ik heb het vaker gezegd. Die chabrahas in de politieke partijen. Toch die frommelaars. Die labarias. Die chabrahas. Maak jullie plaats. Voor de mensen. Die wel iets kunnen betekenen voor een politieke partij. Dat heb ik gezegd, ja. Maar gesak uwako nomo. Ja, eerste rij. En dan ik kan weer met das. Want dan kan ik mijn pakje weer bestellen. Trouwens, ben ik weer pakje. Dat ik wat toertonnenland heb aan Ewald. Bestel pakje. De guami Jumati dat ik naar Joden Brede straat. Go bestel pakje. Trouwens, een night pakje nog ba. Want dit tak do kom baka. Jullie grappenmakers. God op lees met mi teigun samim teigun. Mo teiga volk foude. Unang au 3 voor agenda. Mensen, jullie moeten goed opletten. Isha kiesstelsel disi. Ishiwa aantal politiek partij. De mij setwa lof frommel. Nanga oppositie. Nanga coalitie. De mij setwa lof frommel. Volk. Het gaat om hey, eigen belang, jongen. Met tegen regering. Hou een referendum. Mek alla libisma stem. Sot kiesstelsel oelek Sranan wani. Sa wie Sranan wani. Maar wat wie geluisterd? De man is Spanga Newara. Te uno, daarom mina magway koffiekamer. Mina magwa DNA. Wan mo shisa nito. Maar den saptak den, dep chimaf mi. En waka heer den DNA. De hele dag lopen ze daar, dan krijg ik alle informatie. Mijn leidertje, mijn gidep beredanga orshade. Mensen wisten aan. En u share een video die samotak. U kot, de man zei kot de video. U kot apis die samotak. Isha politics sa de man zei play. Jongeren. Jullie moeten goed opletten. Juristen. De man zei stuka afkati. De man zei stuka rechter. Umus lukwan sa bong. Wana unupching. Sa otanja Sranan. Yo shifa de opina mora erg. Want walo en lowe ba. Maar dat is ook niet de bedoeling. Yo lukusot labaria. Nanga chaprahas. Lukusot kiesstelsel doan city. In plaats dat man takjeren nou weer horen nanga volk. One man, one vote. Je should have focus on put up me page too. Me pote ala taal me sukuf pote. En me hoop dat ik begrijp aan PCDC. En we moeten één ding ook goed opletten.
van die politieke partijen, wij wel, we zetten alle artikelen, alles. En dan heb je andere van die chamars, en die bakroes, en die roze barretten, die ook negatief op mijn page komen zeggen. Maar oké, laat ze. Kijk welke politieke partij. Kijk welke politieke partij die zijn grote oppositie- en coalitiepartij noemen. Tak de kotak nanga volk. De kotak nanga wisranang. Tak yereno. Uwa potak kistel za disi. Omdat dat disi. Nee hoor. Nee hoor. Soort politiek partij. Kan ook kapiki midja. De collega fra uit. Fra. Mana so chucha sande seti. Isaba dama samita klas toch. Nanga de hak. Hem de ewaka DNA. Ze werkt voor de staat Suriname. Ze werkt voor een paar chapraha. Die mevrouw Zetni. Wat is het wat chucha toe? Amerika dat zet omhoog bige chucha. Maar de sotsman is de a-nationalisten. De hypocriet. Nanga de 2 paspoort. Nanga de 3 paspoort. Dan kom bepaal ge yo. Want dus don't sell paspoort naar CBB. Want dat hebben we ook tussen. De serpaspoort naar CBB. Wat vals trouw, ik trouw. Wat vast aan ik doe. Wat hebben ze ook door. En dat je ziet. Voor een toeman. In een DNA-schrijfie. Niet allemaal. Blijf het zeggen. Maar wat toeman. Dat mij drukken door. De chaprahas. De a-nationalist. De drukken door. Want het gaat om belangen van een paar clans in dit land. Het gaat om belangen. Ik denk dat mij lukuyu belang. No wat belang den lukuyu. De trouwens dat de play konu. Goluko met concessie abi. Goluko met grond attack stichting. Maar we karusref konu. Ik ben voor de mensen hier. En je weet. If u maron, no bundel, da yoshisa de baiwa doen nga uno, sa de wang jowa doen nga uno, sa dis doen, so eigen belang. Maar waar ze jou kunnen misbruiken en gebruiken. Teremas doin de camera, drink de black label, nanga de koffie, nanga white label, of no sap soort label. Dat de label des refi, miljonair, halve miljonair, 50 kilo goud daar bewaard, 100 kilo daar gezet. Alleen maar vromme exporteurs, die goud exporteren, gelden komen half naar binnen. Minister Financiën. Minister Financiën. Je hebt een paar criminelen in dienst bij u. En je weet, ik hou van fake news toch. Minister Financiën. Weet je, een tijdje terug hadden jullie gezegd, schuld bij Sol 250 miljoen SRD nou. Helpen jullie maar mensen. Huh? We moeten subsidie afbouwen volgens mij. De schuld bij Sol is 250 miljoen. Maar een goede, zie ik hier. Wat is hij? President, regionaal manager, Suriname, Guyana. Maar een goede. Meneer maar een goede, jij toch. Spang. Abuku fe komoro deki aladivio. Ala de abukwe komoro deki. Maar minister Financiën.
u moet Sol onderzoeken. Want al die grappenmakers daar, ze hebben nooit Sol onderzocht. En een aantal oliemaatschappijen. En wie leidt eronder? Staat Suriname leidt eronder. En wie leidt eronder? Staat Suriname. Want de gelden, na fake news met dat dat ziekenhuizen, SZF, dan helemaal zat een probleem, heb je binnen een paar dagen opgelost. Minister Financiën. En zij geeft aan de voerman. De dan de 3 of 5 maanden dat betapa minister. Wel minister, er wordt flink gerommeld daar. Samen met oliemaatschappijen. Maar als u maar fake news wil gebruiken, want dat doen jullie ook soms, zie ik. Andere partijen ook gebruiken maar fake news. Maar goed, maar ze zijn bang om met de pad te gaan. Die boevenbende daar bij Financiën. En wij Surinamers, wij landbouwers, wij ondernemers, die hard elke dag moeten werken. Want u geeft geen vrijstelling meer, aantal ondernemers. Maar u geeft wel die boeven vrijstelling. Ja toch? U geeft wel die schurken vrijstelling. Maar wanneer een landbouwer vraagt om vrijstelling, dan moet je normaal kiezen. En we hebben betaald, netjes. Want we kunnen geen vrijstelling krijgen. Maar wanneer die boeven, die schurken, die oliemaatschappijen, gaat u onderzoeken, minister van Financiën. Dan gaat u zelf zien. Wat more fake news. Money zou make over $1. Minister Financiën. Pa money make over. Cayman Island. Daarvan money praat dat pe baka. Mensen fake news. Dat olieline naar Trinidad. Wat is dat olieline naar St. Lucia? Maar dat money qua Cayman Island. En we weten dat Cayman Island staat bekend. En we moeten niet vergeten dat Shell, wat dat jeetje soldier, ja toch? En wat is niet verteld, soort money, wasmachine money wij draaien. Minister Financiën, ik geef je fake news. Ga kijken welke wasmachine, is het Whirlpool, of is het Samsung, of welke wasmachine men gebruikt. En dat die dollar omhoog is. Want jullie geven alles aan mensen de schuld. Gaat u goed onderzoeken. En dan moet u ook onderzoeken, minister. Is er vanaf 2020 of 2019 geen Sol invoerrechten betaald? Ik geef u fake news, minister. En dan moet die rommelaars, die boevenbende die je daar hebt, want je wil zich ook niet wegjagen, want ze zijn ook die chapra's aantal van bij de VAP. Waarom betaalt men geen invoerrechten? En wij Surinamers moeten wel die BTW betalen? Wij Surinamers moeten wel die alle soort dingen betalen? Want biggie bedrijf neemt invoerrecht. Dan kan je hem leggen uit. Er zijn een tussenrekening per amonego. Sana tussenrekening. Want sinds deze regering is gekomen, praat men over tussenrekeningen
En geheime rekeningen. En daar een geheime rekening. En het geld moet op een geheime rekening. Want goudexportvergunning moet op een geheime rekening. Alles is geheim. En je pa abamoni. Na lanti abamoni. En het moet geheim blijven. Alleen maar rommel, rotzooi, boevenbende. Dus minister Financiën. Je weet, we zijn niet aan, we zijn onder de macht. Daarom de man loopt niet. Oppositie, coalitie. Bepaalde man loopt niet. Dan loopt ze doen aan mij voor discussiëren. Want temi soort de man, mi op een agenda, mi op een boek met foto en alle informatie. Je hebt je vrouw daarbij gezet, je was aan de macht, maar je hebt je buitenvrouw daar gezet in Miami. En je weet, nu heb je bent weggegaan uit Partjaya en toen heb je een groep HVB gemaakt, want je belangen had, want dit moest gedaan worden, dat moest gedaan worden. Ineens willen je ook met sommigen gaan praten, want ineens willen je Jawa-blok gaan alleen maar rotzooi en rommel. Dan willen jullie praten over een middenblok. Wel mensen, laat me jullie informeren, want misschien was dat niet. Ik ben in Sranan, laat me duidelijk zeggen. Sranan onder leiding van Nankusing nu, kan het wat trafvoorzitter komen. Mine go in een middenblok, pe Furmande, pe Chaprahas de, Masatro ambassadeur, ambassadrice, ze hebben geen moer betekend voor het land, voor de natie, voor Sranan. Mogen ze mij niet te verwachten daar in die middenblok. Dan ben ik bedankelijk voorzitter. Dan ben ik attra voor te zou go grokwanga de man. Want mi no man, mi je no man. Mi kra no man, mi eigen ik no man. Maar wat je toetok. Mi kas don takangai, mi kas don takangai. Maar mi no koroko politiek nangayu. Je mag sap dati. Mi ne roko nanga voerman. Daarom deze met tak over NDP, met tak over VAP, met tak over de voerman in een partij. Huh? Dat partij wini de mij long kom bakate. Sapsa. A mocho wa mocho. Ano luk na mi. Daarom me jagide wa voor wangwe. Me arkide, me jagide ngwe. Mensen hebben opgemerkt, volgens Newara, ayo maar een goede jongen. Me kayo. Het is lijststichting. En bij zoveel plaatsen directeur bij je. Commissaris daar, commissaris hier, commissaris daar. Directeur daar, directeur daar, directeur daar. Stichtingvoorzitter 1, stichtingvoorzitter 2, stichtingvoorzitter 3, stichtingvoorzitter 4. Jongen. Ama si nou, maar een goede nou, valk mama. Ama trongen Sani Brunswijk. Van trouwens, Leo Brunswijk. Ama sama tweede Leo Brunswijk. Jongen. Governor Centrale Bank. Governor Centrale Bank. A omo sanfion. Want unekol lega volk uit. Unekol lega volk uit. Zij sadrape. Mi hoop dat kwa journalist is arkimi. Dat journalist, want ja so te pa journalist deneko actie. Jere no. A her omu. Want a her man dat pe fu abeda directeur fu hakre bank. Want hij pleit biggie karansa. Dat biggie er putrong. Hij wilde ook governor worden. Tijdje terug in de tijd van Bouterse Amarali, denk ik. Of Bouterse. Hoe heet deze man? Die tweede VP. Maar het is niet gelukt. En ze weten waarom. Deze is mijn joppen en leg uit voor de trappartij. Zo zijn eigen belang ook. Laat hem maar komen zeggen dat het niet waar is.
Hij moet mij ook komen, laat hem ook naar de rechter brengen. Ja, wat in Nankusing zegt alleen maar domme dingen. Tama drinken soppie, of tama smoken voor mij, maar smoken er, tama tak desani. Maar laten we nemen als fake news. Huh? Want ik had ook een keertje van een radioprogramma gezegd. Awina case, maar mi sabi na een aantal man sabi. Lagi man. Maar goed, dan heb je andere journalisten die alleen maar stomme vragen vanuit Amsterdam. Huh? Ook zo'n zuig, jongen. De man is nog man, die de man nee, jongen. Slijm, bal, billenlikkers allemaal, jongen. Ze komen echt niet voor het volk. Puur eigen belang. Journalisten, aantal van ze. Alleen maar billenlikkers. Ja, dan moeten ze mij ook niet meer bellen voor interview, jongen. Biggie down. Ik want je interview, maar goed. Uneshitak we broko ala bedrijf. Her Omo. Ik had ook een fake news gezegd op biljetten van 500. Nou je heren, een bankier. Het is een show. Mensen, er wordt constant show gegeven. Alles wat ik fake news heb gezegd, tek je eiluku. De man zegt, kost me godoro. Tede san de waarheid komt, dan wordt hij niet pemi bevinden sani. Jere? Dadelijk te moet takwa sani. Jere no. Mina president. Moet je een fake news baka. Mina president. Meneer Ravenberg. Na vice-president. Mi ei verdien. Tussen 325.000. Na 385 dusu SRD. Mille president era. Met tegen fake news. Mijn vice-president, Ravenberg, hij verdient tussen de 265 en 285 dusu SRD alamu. De man tak de verdient 80.000. 100.000 is Larry Cook. Weet je wat DNA, RR en DR? Kom eens. DNA, Arki, DNA kost Suriname, wie Sranan? 29,3 miljoen per jaar. RR kost 20,1 miljoen. SRD. DR kost 4,5 miljoen per jaar. En wat voor mij, gewoon zoveel RR's. Hebben jullie een keertje een RR voor de deur gezien? Weten jullie wie een RR is? Teu passi broko. Teu asante in de buurti. Want dale verkiezingen komt op. Do kayumo fodoro baka. Doko lewan le baka. Doko lewan le baka. Want dem tro RR. Omdat ze kadele geen moord doen. Of ze krijgen de tools niet. Of ze worden niet gebruikt in het beleid. Want de minister denkt dat hij of zelf alles in pacht heeft. Ja, je hebt toch wel laatst gehoord, minister E zegt, ik kan niet overal zijn. Zo'n leeg hoofd. Je kan niet overal zijn, minister E zegt. Maar je moet beleid maken. Minister E zegt, jij wil zijn minister. Kolipsing na ngayon metaki. You want the minister, you want the beleidadviseur, you want play directeur, you want play onderdirecteur, you want play veiligheidsadviseur. Alles aan na you. Nou, hoe ga je beleid maken? Dat doet, maar ik let het toch. Want je bent zo waardeloos. En dan zeg je dingen,
Gewoon, ik kan niet overal zijn. Maar tuurlijk kan je niet overal zijn, minister. Omdat je cassette leeg is. Je kan geen beleid maken. Je hebt een directeur daarbij gezet bij EZ. Die geeft moorweg. Die speelt jurist. Nu breng je een DC of een ex-DC. Jullie willen maken tot directeur die ook geen moer weet. Die zit de hele dag haar haren te kleuren. Je maakt beleid op een ministerie. Dan ga je niet overal zijn, ja. Dat is minister. Kom in. Hier nou. Volgens mij. Dus moet tegen is ja minister die is voor gezondheid. Mijn koning. Minister gezondheid, ik kom naar je toe hoor. Want die beleid van jou, of dan heb je chapperagas daar die ook voor je bepalen. Dan kan je ook geen beleid maken. Kan je hebt chapperagas dappen. Want die chapperagas zijn toch overal. Ja toch? Want daar geef je toestemming en daar geef je geen toestemming. EZ wil niet tekenen, dan kan minister van Gezondheid stuurt op dat. Minister EZ. Jullie zijn allemaal één rommel, jongen. Om netjes te zeggen. Eén rommel zijn jullie. Als jullie rommelen met die kiesstelsel, dan rommelen jullie met gasbedragen. Als het niet met gasbedragen is het met benoemingen. Als het niet met benoemingen is het met voertuigen. Want je kan geen beleid maken. En de prijzen in de winkels die verschillen 80 en 60%. Hierin. Dan heb je een minister van LVV. Want dat moet eigenlijk. Mijn bespreken man is apart, jongen, van 15 minuten. Ik heb ministers gezien hoor. Na 3 jaar, minister LVV. En de man zou nog sabieren. Deze minister die nu is van LVV. Die zit hoeveel jaren daar? Dus aan mij doe ik aan mijn Saba ministerie. Dat mij vet aan de lijn benoeming van alle soort rommelafdelingen. Die weet geen, is ook zo'n leeg hoofd. Die weet ook geen beleid te maken daar. Kom elke keer met een verhaal. Ik wil bijna niet uitschelden, want als ik uitschel worden mensen ook boos op me. Maar je mag niet zeggen een chocoladeverhaal. Een chocolademarsverhaal. Die zit puur voor eigen belang. Minister Owe laat een lijst maken. Ook een rommel. Die gaat alle panden verkopen voor vrienden en kennissen. Want ik zeg weer fake news, minister Owe. Daarmee zijn jullie bezig. Maar met wat heel inventaris. Wat heel lijst met mensen. Maar dat is fake news. Dan maak ik die set des refi. Zot panty erbij fake. Dan gaan ze het verhuren. Voor de staat Suriname. Voor 10 maal het bedrag. Dat de met takanga ding. Los tak met tak Facebook. Want we play gangsters op Facebook. Mine play gangster op Facebook. Maar goed. Mensen die me kennen, kennen me. Wanneer komt er een einde? Wanneer komt er een einde? Dat is mijn vraag. Want men gaat alsof er niets aan de hand is. Nankusi praat, ja, ik kan maar leggen uit, jongen. We doen ze niet. 2025 propaganda, maar lukuno. En dus, maar zij go stem die dit ook, maar luko toe. Agest dat u lobby voerman. U loopt aan mij kon lezen, u loopt aan mij kon met verhalen doen. Aan je 25, dan heb ik al tegen wel een verhaal, dan heb ik een verhaal, dan heb ik een trui, dan heb ik een pet, dan heb ik een pakket.
En dan je brief in de bakken. Het komt goed. Jere dat patok. Ja, nu pas gaan we ontwikkeling brengen. We zijn naar Nederland gegaan. En we hebben weer gebedeld. Rutte Vadongba. Zo zijn we bedeld dat. Nederland heeft zoveel geld gegeven. Wat hebben jullie met het geld gedaan? Geen enkel ontwikkeling hebben we uitgebracht na 75. Is toch bewezen? Ga kijken naar wat gebeurt. Alles is zitten rotten in Apura. Ga kijken nou. Vertel die jongeren nou. Waar al die gelden zijn gegaan, NPS. Dat moet je die jongeren vertellen. Geen enkele ontwikkeling. Die andere wil president worden, want hij is nu koning. Geen enkele ontwikkeling Albina Mungo. Niets. Niet eens een kwart fabriek dat kunnen opzetten. Alvorens er allemaal quick dappen. En er komt geen einde aan het verhaal. Er komt geen einde. Weet u, het hangt van jullie Surinamers af hoor. Met Dumisani, met Rokotranga, met Survive. Ik ben niet meer feest, ik heb lekker heel. Mijn feesten mijn libi mooi. Met denkontwikkeling. Met denkondernemerschap. Lukopem ka epo aantal manangachi ondernemerschap. En zo gaan we verder met Sranan. Dat we een aantal leden zijn in Rokotranga. Maar ik snap het niet. Maar voordat ik eindig. Je weet, ik praat niet over een organisatie. En ik zeg vandaag ga ik wel erover praten. Mensen die me kennen van de haven. En dan praat ik in de tijd van Alexander, Hunkar, douane. En met takanga de douane ambtenaar. Want uno denki tak minam kusing no sap saip sadrape. Jullie douane ambtenaren, een aantal van ze. En de laatste 2 of 3 lichtingen. Want uno denkt dat ik no sabu nu. Mi sabu pis voor pisi. Want we play Karansa. We play een mafia. Dat douane nou een mafia organisatie. We pot een tra douane probleem. En we takken een aantal douane boja zo naar vrouw. Toen me kuchukumoni we persondernemers af. Want jullie persen af. Jullie vragen geld. En dan worden die dingen duurder voor de consument. Want jullie hebben geen bananen nul van. En vooral de laatste lichtingen. Ik denk dat ik bij een Ford Ranger dan minos habi. Ik denk dat ik nog bij een dierwagi. Want je bent pas 6 maanden in dienst. Dan heb je bij wagi 15 naar $20,000. Dat we tak openlijk van organisatie en make money. We tak openlijk van we furu. We aantal ding. We doen een chellen. Want is niet binnen taki binnen tak bepaalde sani. Dat we aantal de taki een regering heeft voor zo many. Mi purjiwang DNA mi purso asa da mi kan voer toe. Voor allemaal mi op een karta. En we maken tak vind. Samen tak over karta. Alla douane let me aan een karta. Je mag sap dat die. En de oru douane saps manami. Mi waka says Alexander Hunkar. Teng mi dape. En mi kar bepaalde nen kado seki. Maar hoeveel voer-based uno, een aantal uno. Uno saps aan code of ethics. Je voer ba. Maar je pot je collega probleem. Ino ma tapi bigi baby. Maar je pers af.
Wat beleid moest kon dape? Na douane? Dan we play karansa. Boy, u denk hoe valk no? U denk hoe valk? Ik denk dat tegen douane organisatie, ik kan doen Seiwani. Daarom, u kan me kun rotso yere. Maar sari yere douane. Een aantal douane. Asari yere. Want we beginnen kleu uit. En terwijl je santa page, mo potwa aantal santa poinsan funo, aantal funo. Want na 2 jaar me roko na utapuk ba. Concreet 2 jaar me roko tonga of ya me roko me kwantu ma roko na utapu. Want ang lere af. Uno si o me collega funo. Uno ma lere de collega o sapsanga de. Uno ma si o mu heen sapsanga de. Dat na karma. Maar we godoro. We voer godoro. En dat we takken gewoon. Te ons doen een bar of een pressie. We vrienden naar euro, naar dollar. Dat je dan pas in de dienst. Dat we play one valk man. Ik denk dat na dienst. Omdat smane taki. Smane taki. Smane ko tek dosu tweedehands crossie. Dat we tek voor doesu, 5 doesu. Omdat als man zegt crossie, komt Holland tweedehands crossie. Maar te je familie, of een matificent kom. Ino man teka money dat de pay 400 SAD. U beginnen nga mooi man. U beginnen nga mooi man. If you no sapchara code dat voor douane. If you no saba a wet voor douane. Tap you biggie baby. Horegi srefi. If you buy one Ford Ranger. You are reying. Tak karma teki na you are deining. Man af sabi. Matesa mitunu. Meka mitunu. Want te wet tek money tap container. Na klant e paying. Na poti volk e paying. Ik denk dat een karma dat nog kan je. Een ondernemer op paying want een pure container. Misap want to talk. De badani keri. Dan hebben wij druk ondernemers. Want als smokkel is smokkel. La je godape. La je kombaka. Na foto. Go luku pedende. Go actie informe de collega dat PDD. Dat na karma. Alanga. Dus de jong douane boy. Nang ade dames. Toen mi fesi daw sap mi era. Mi sabat douane van top tot 10 mi sap sape sa dape. Top tot 10 mi sabunu. Maar unet tapu top. Ishi mi net taigu next. Maar voor a wikis bij de top. Jullie stelen als ratten. Aantal douanes van jullie. Corruptelingen zijn jullie. Nauwelijks een jaar in dienst. Dan zijn jullie al zo corrupt. Omdat niemand niets zegt. Dan mogen jullie mijn container houden, ja. Hou mijn container. Want jullie zijn goed in handgranaten gooien aan mensen, toch? Je moet mijn container houden. Je moet Nankusin container houden. Ik daag jullie uit. Want mi sap takwe sukumi toch? Hoor wie container. Want hij wa mij taki dat we kon vriend handgranaat. Nanga de so sandati. U denkt dat mi no sabunu. We play gangster. So plastic gangster dape. We vergeten. Tak man de moro man. Alam mo gwe wan lisi. Maar umustapu ufufurma uno. Chim rommel douane boy nanga vrouw ook een persma af. Je kan tek monifsma. Mi potuno onder sinner ba.
Mek wisra na kamachti. Want nono milongo, dan ben je VAP'er. Je bent ABOP'er, dat is dan een puri. Want ik ben lid van ABOP. Ik ben lid van VAP. No kapura ma jongen. Amana na unube pota mana duane fufudu ogritok. Isabi dok? Ma usap ding. Usap ding. Uka tap na nga show sa wedu. U tap na nga rama sa wedu. Mo pibiseru ala malano. Teku ailuku. Donc ka play gangster gimme. Era? Want jullie zijn hetzelfde als de coalitie. Zo stelen jullie. We verwreed, jong. Hey, douane. En dan we gaan play karansa want to smasa ele. Na douane, top. We gaan play echte man die desma. We gaan play echte sma. Alle informatie wat toe. Smai play karansa disi. Smai play karansa inspecteur. Smai play alles aan usabi. Jullie klootzakken jullie. Alles hebben we. Hoe denk je eerlijk tegen die Sujano sap next voor nou? Zo naïef en dom zijn jullie? Je gaat bij Fort Ranger, want je puro een lei, soppie, 3 containers soppie puro, klootzakken. Dan je gaat bij Fort Ranger, go bij Fort Ranger baka. Mek wisser aan kamakti, mebi, en wisma kamakti. Eerst van de partij te op de documenten, dan is dat kote mi tak ja abapar of ja VAP'er. Dat doen tegen me. Era? Maar goed, mensen. Een prettige avond verder. Ciao, ciao. Ik ben er weer volgende week. En van natuur wani. If a bigima wani. Amang. Gado man fu uno. Ciao, ciao. Blijf mijn video delen. En ik zou zeggen mensen, voorzichtig. Disi denangani dimi etang prakseriu oh I miss sweet Sranan mi etang lobiu minomang sondrayu seride indi sitrang ate Suriname ate sana konggiu etang bri biu win sitrawang no edu uang dedeng sakon Sranan grong mi etang bri biu pin sitrawang no edu indi sitrang ate mi etang lobiu sondrayu alateng smile Ciao, ciao.